Prins Leo I, geboren Boschgraaf, en minister Hans, geboren Taarbroek, maar allebei al jaren besmet met het bokkenvirus, wonend in het Loeszakkenriek. Stadsprins en minister van het 970 jaar oude Valkenberg aan de Geul. Prins en minister van de 132 jaar jong Sociëteit der Militofielen 1879. En oedragers van de Valkenbergse vastelovend. Verordeneren en proclameren. Ten 11e, dat bij ons de prins niet boven de minister verheven zal worden. Maar dat we allebei gelijk zijn. En dus ook alles samen zullen doen. Te beginnen met het voorlezen van deze proclamatie. Ten tiende, dat veer dit jubileumjaar niet veel in de microfoon kon moelen, maar samen met alle vastelovensvierders uit Groot Valkenberg vooral zingend door deze dag zullen gaan. Onder het motto, een dag niet gezongen is een dag niet geleefd. Ten negende, dat na jeugdprins Jens en zijn minister Gino in 2009 dit jaar opnieuw een koppel uit de koninklijke prinses Christine-Laan aan de macht is. Ten achtste, dat veer in tegenstelling tot de Hollandse overheid geen minister van krimp nodig hebben, maar eerder een minister van groei, met al die leden van de Raad van 11. Ten zevende, dat de brassband uit Houten dit jaar eindelijk weer eens in de grote optocht op maandag zou moeten metlopen, en wel achter de prinsenwagel van hun bastrompet. Joep willen voor dan wel vragen, gaat minder geld te schrijven, anders komen ze er niet bovenuit als ze ons liedje willen blozen. Ten zesde, dat veer de leden van de Valkenbergse wielerclub alvast waarschuwen dat ze op carnavalszondag niet bij de kei op mij hoeven te wachten, omdat ik dan andere prioriteiten heb gesteld. Zo wie de sleuteloverdracht in het gemeentehuis, het voeren van de bok en de kleine optocht. Ten vierde, dat ik me in 2009 maar alvast lid van het jubileumcomité van de Militofielen heb aangemeld, om op die manier ons eigen programma te kunnen samenstellen. Ten vierde, dat de broekketel in Belsch en de mergeloven van de Ensie in Maastricht de afgelopen weken overoren hebben gedraaid, zodat we genoeg beer en cement opvuren liek. Dan hoeven Vero's daar deze dag geen zorg over te maken. Ten driede, dat veer zullen proberen met die dag zoveel warmte uit te stralen, dat zelfs het slechtste weer hier niet tegenop zal kunnen. Ten tweede, dat veer er samen met de jeugdprins en minister en een aanhang, maar ook met de ouwiever, de oud-prinsen, de oud-ministers, de letterklubbertjes, alle zatenharmoniekes en alle vastelovensvierders van Groot Valkenberg een prachtig jubileumseizoen van gaan maken. Ten eerste, dat veer onze Prinsentempel hebben bij Brasserie Amerika aan het Tijdorpplein. En dat veer ons daar, of natuurlijk in een van die andere gezellige cafés van Valkenberg, mogen treffen. Waarbij ons motto voor die dag zal zijn: zolang het vastelovend is, dan lachen, dansen, zingen weer. Gegeven in de Grote Straat in Valkenberg op 2 januari van het jaar 2011. Prins Leo I en zijn minister Hans. Alaaf! Alaaf! Alaaf!